Optreden toch, hè? Die Beppie die was toch ook weer geweldig? Ja, zeker Mark. Die Beppie, daar heb ik echt respect voor, hè, die vrouw. Die kan zo goed zingen. Ja, maar hebben we er op de lange termijn de tent nog wel mee vol? Ja, daar ben ik niet bang voor. Ik heb daar veel bij het podium gezien. Daar stonden ze van 14 tot 84 stonden ze te sjonkelen. Dus dat gaat wel goed komen. Dan zit dat wel goed.